Liefste meter Talassa. Ik kom op mijn kussentjes van mijn pootjes stilletjes naar je toe, om jou vele wensen toe te fluisteren. Wensen van gezondheid en geluk. Ook liefde en vriendschap kunnen niet meer stuk. Ik zal mijn best doen om niet meer binnen te plassen en 's nachts mijn muiltje dicht houden om niet meer te blaffen. Ook zal ik niet meer als een wilde hond in de woonkamer rondspringen, anders breken de mooie dingen. Ik wens je veel geluk met je honden in 2011. Veel knuffels van je medehondje Karamel van Damme.